De driejarige merries mogen naar de vooropstelling komen. En we willen graag ook de jury in het midden. Dan gaan we snel door. Het is 4 uur. 4:30, goed 4:30 proberen we te starten met het sportmatinee-programma. Kampioenschap driejarige merries. Willen we graag zien 101, 106, 111, 112, 118, 119... 127, 134, 135, 143, 146, 147, 151, 153, 155 en 156 en 160. Even een verzoek aan de jury om naar de ring te komen. En dan gaan we beginnen met het kampioenschap driejarige merries. 101. Thea S.E. Een stemmerrie uit de combinatie Auwert-Tarben. Daarachter loopt nummer 106. Tuutje Wendy van der Merksken. Wieboud keer Vonger. Gaan we naar 111. Forstin A. van de Heemstede. Teun keer Johannes. 112. Vera van de Kooimonen. De stemmerrie Boet keer Hette. Dan krijgen we Troefke van Bentemehoes. Boet keer Johannes. Dan krijgen we Tineke Antje W.T. van de Boerdam. Tiede keer Hette. Dan krijgen we Voice van de Meijkade, nummer 127. Fouke keer Hessel. Dan krijgen we Vera van der Ridderdiek, nummer 134. Teun keer IJzen. Dan krijgen we 135. Tanja Flantje. Een stemmerrie uit Tiede keer Hessel. En dan krijgen we 143. Femke van de Broeklanden. Tiede keer Gerben. Dan krijgen we nummer 146. Viola van de Over den Graaf. Een omerkeer.
Alwin. Dan krijgen we nummer 147, Forstin van Lapinenburg. Een tiende keer Andries. Dan krijgen we 151, Fien van de Meikade. Fouke keer Pier. Dan krijgen we 153, Tina van Starking. Een tiende keer Tjalle. Dan krijgen we 155, Ulke van de Holven. Mathies keer Johannes. En dan krijgen we 156, Trochoets Vogt van de Meikade. Een Omer keer Duitsen. En als laatste hebben we dan Terza Aukje, een Marcus keer Beert. En dan mogen jullie allemaal even de baan verlaten. Zodat alles uit de baan is. Prachtig gezicht. 17 mooie voorlopige kroonmerries in de vooropstelling nu. En die gaan strijden om het kampioenschap. Wie wordt er hier in Harig kampioen centrale keuring 2025? Nummer 101, Thea SE. Auwert keer Torben. Gefokt in een eigendom van S. Elzinga uit Oudega. En zoals u zag, we komen in draf de baan binnen. En draven 1 ronde. Nummer 106, Tuutje Wendy van der Merksken. Wieboud keer Vonger. Fokkereigenaar Age Okkema uit Siegerswoude. Forstin A. van de Heemstede. Teun keer Johannes. Fokkereigenaar JGP Glanser uit Houten.
Nummer 112. Vera van de Kooimonen. De stemmer uit de combinatie Boet keer Hette. Fokker, Hanegraaf van Rooij en Zwaga Bruggen. Een eigendom van Zwaga Bruggen uit Gorredijk. Nummer 112. Maak ze niet te gek. Probeer de paarden een beetje op eigen benen te laten lopen. Even rustig met het aandrijven. Nummer 118. Troefke van Buintemehoes. Boetke Johannes. Fokker en eigenaar Jedeboer uit Sibrandehoes. Niet te gek, niet te gek. Probeer ze mooi op eigen been te laten lopen. Niet over tempo laten lopen. Het zou zo jammer zijn. Nummer 119. Tineke Antje WT van de Boerdam. Tiende keer Hette. Fokker-eigenaar Tineke de Boer uit Noordwijk. Nummer 119. Voice van de Meikade, 127. De vader is Fouke, moeders vader is Hessel. Gefokt bij Willem Lokhorst in Ederveen en een eigendom van Ed Constant uit Kwaadijk. ...134 Vera van de Ridderdijk. Teun keer IJzen. Gefokt in een eigendom van Aduiven Lettinga uit Hartwet. Nummer 134 Teun keer IJzen. Dan krijgen we nummer 135. Tjanne Flantje P. De stermerrie uit de combinatie Tiende keer Hessel. Gefokt in een eigendom van J. Peters Hogeloon. Nummer 135. Tiende keer Hessel.
143 Femke van de Broeklanden. Tiende keer Gerben. Gefokt in een eigendom door Henk Boeven uit Oldebroek. Nummer 143 Femke van de Broeklanden. Krijgen we nummer 146, Viola van Over den Graaf. Omerkeer Gjeld. Nee, sorry, Omerkeer Alwin. De fokker is Pedehaan uit Beest en een eigendom van Rosanne Palermo uit Oude Meerdum. Nummer 146. ...147, Vorstin van Lapinenburg. De vader is Tiede, moeders vader is Andries. Gefokt in een eigendom van J.J. Haboot en J.P. Boot uit Hillegom. Nummer 147. ...151, Fien van de Meijkade. De vader is Fouke, moeders vader is Pier. Gefokt in een eigendom van W.E. Lokos en mevrouw A. Bloemendal uit Ederveen. ...153, Timna van de Staking. Tiende keer Tjalle. Fokker-eigenaar Staking BV uit Spannem. Nummer 153. Tiende keer Tjalle. ...155, Ulke van de Holven. Mathies keer Johannes. Gefokt bij Roel Delbroek in Oudsbergen. En in eigendom van A.G.G. Schrouwen uit Strijen en Marissa Schrouwen uit Strijen. Nummer 155, Mathies keer Johannes.
156 Trog Oets, Vogt van der Meijkade. Een voorlopige kroonmerrie uit Omer. Moedersvader is Duitsen en gefokt in de eigendom van Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 156 Omer keer Duitsen. Terza Aukje, nummer 160, Marcus Keerbeert. Gefokt in een eigendom van H.J. Mulder uit Vegelingsoord. Nummer 160, Terza Aukje, Marcus Keerbeert. En dat was de laatste van deze grote groep. 3-jarige merries die strijden voor het kampioenschap of reservekampioenschap. Welke 2 blijven over? Jullie mogen allemaal weer in catalogusvolgorde binnenkomen. En dan is dat toch een prachtig resultaat. En na een dag keuren, 17 mooie 3-jarige merries overhouden hier op de centrale keuring. Vandaag in Harig 2025. Alle 17 hebben ze weer gedraafd. En dan welke 2 blijven er over? Wie wordt kampioen? Wie wordt reservekampioen? En ik zal u zeggen, het was niet zo eenvoudig volgens mij om een keuze te maken uit 17 zulke kwaliteitsvolle paarden. Om er daar dan 2 van over te houden. En het is natuurlijk niet alleen de beweging die meetelt, maar ook het ras, het beenwerk, de bouw. Alles wordt meegenomen in dit kampioenschap. En dan natuurlijk de beweging is ook heel belangrijk, de stap en de draf. En welke merrie is daar vandaag het beste in? 17 stuks. Een mooi gezicht. Maar welke 2 mogen in de baan blijven? Ik kijk al eens naar de jury, maar die zijn nog licht in overleg volgens mij. Na dit kampioenschap
gaan we natuurlijk genieten van het tuigen en de dressuur onder de zadel. De rubrieken die gesponsord worden door Friso Tweespan en Florian Horsvoet. Zowel het tuigen als de rubrieken onder het zadel waren dit jaar weer heel populair. En daar zijn we natuurlijk enorm blij mee. Een grote collectie, 17 stuks. Welke 2 houden we in de baan? En volgens mij zijn we niet zo ver meer van dat moment dat we dat te horen krijgen. Corrie Terpstra is er volgens mij klaar voor en die gaat al het verlossende woord doen. Corrie, heel veel succes. Ja, dankjewel Dick. Het spannende moment van de dag. Voordat we bekendmaken wie de kampioen en de reservekampioen zijn, wil ik alle inzenders en alle trainingsstallen bedanken dat ze hun paarden hier hebben laten zien. Het is toch een eer als je je paard op een centrale keuring mag laten zien. We hebben heel veel kwaliteit gezien. We hebben vanmorgen 8 groepen 3-jarigen gekeurd met paarden die stuk voor stuk veel kwaliteit hebben en hun eerste premie waardig zijn. We hebben een mooie groep merries voorlopig kroon kunnen maken en 17 terug in de kampioenskeuring. Een hele mooie groep paarden ook terug in de kampioenskeuring. Allemaal heel rastypische paarden die vlot stappen en ook in de beweging hun beste beentje vanmiddag weer hebben voorgezet. We beginnen met ik moet nog even mijn collega's bedanken voor de fijne jurering vandaag. Niet vergeten. We beginnen met de reservekampioen. Een paard met heel veel rasuitstraling. Een correcte bouw. Paard wat echt heel goed stapt, heel regelmatig stapt. Ook veel ruimte in de stap laat zien, een actieve stap laat zien. In draf heel veel kracht vanuit de achterhand toont. Ook veel oprichting, heel veel schakelend vermogen. De reservekampioen van de 3-jarigen, centrale keuring 2025, is het nummer 118. Van harte gefeliciteerd met het resultaat. Dan gaan we nu over naar de kampioen. Een hele luxe, rassige merrie. Een heel correct gebouwd paard wat een hele goede stap laat zien met veel tact en veel regelmaat. Die hier in de grote baan in de draf heel veel lichtvoetigheid en techniek heeft laten zien. Ook goed kan schakelen en heel veel lichaamsgebruik heeft. De kampioen van de 3-jarigen is nummer 111. Gefeliciteerd. De rest bedankt voor de presentatie van deze geweldige merries. En natuurlijk ook Corrie bedankt vandaag voor de mooie uitleg van deze 3-jarige merries over de hele dag gezien. Maar ook natuurlijk dit kampioenschap. 2 prachtige paarden in het midden. Maar natuurlijk ook de andere merries. Ontzettend bedankt, maar ook de eigenaren en trainingsstallen bedankt voor de prachtige presentatie. Maar er kunnen er maar 2 overblijven vandaag. En dat zijn 2 hele mooie, nummer 111. En nu moet er nog even een lint omgehangen worden, maar ik weet zeker dat het gaat lukken. Nou Henk, je bent tuigpaarden gewend, dus een vries moet ook lukken. ...111... Vorstin van de Heemstede. De prachtige dochter uit Teun.
En haar moeder natuurlijk ook vele malen op de centrale keuring geweest. Amalia van de Heemstede, de model Triple A-merrie uit Johannes. Fokkereigenaar J.G. Peek, Lanser uit Houten, van harte gefeliciteerd. En we willen natuurlijk ook de eigenaren bij de paarden. Want dat is natuurlijk altijd een heel mooi moment. De kampioen nummer 111. Vorstin A. van de Heemstede. Teun Keer Johannes. Maar naast een kampioen hebben we ook een hele mooie reservekampioen staan. Nummer 118. Troefke van Bentemoes. De jonge dame, dochter uit Boet. Moeder Hilde van Bentemoes. Stemmer uit Johannes. Fokkereigenaar J. de Boer uit Sint-Branduhuis. Een prachtig kampioenschap. 17 stuks hadden we vanmiddag in de baan. 2 zijn er overgebleven. 111 en 118. 111 Vorstin A. van de Heemstede. De prachtige Teundochter. En daarnaast nummer 118 Troefke van Bentemoes. De prachtige Boetdochter. We willen er natuurlijk zo even een prachtig muziekje onder. Voor de ereronde. De eigenaren, kom even naar het midden van de baan. Dan krijgen we geen ongelukken dat jullie eronder komen. Want dat willen we absoluut niet. Dan gaan we nog 1 keer genieten van deze 2 prachtige merries. Vorstin A. van de Heemstede. Teun Keer Johannes. Gefokt in een eigendom bij J.G. Peek Lanser uit Houten. En daarachter de prachtige reservekampioen Troefke van de Bentemoes. Boet Keer Johannes. Gefokt in een eigendom van J. de Boer. Van harte gefeliciteerd met dit prachtige resultaat. En daar blijft het niet bij, want deze 2 merries zien we natuurlijk morgenmiddag terug voor het algeheel dagkampioenschap.